Dag dames en heren, u kijkt naar het nieuws van woensdag 30 oktober. Over 12 dagen is het de 11e van de 11e en start officieel het 5e seizoen. Komende zondag kiest Maastricht haar carnavalsliedje voor 2014 en ook stadscarnavalsvereniging De Tempeliers is druk in de weer met de voorbereidingen voor carnaval. In september begon voor hen de zoektocht naar een nieuwe stadsprins. Voor het eerst is het mogelijk om kandidaten digitaal via de website van de vereniging aan te dragen. En ondanks een record aantal aanmeldingen doen de Tempeliers nog 1 keer een oproep in de Ster. Meestal is het rond deze tijd dat we een tweede oproep doen om nog eens extra te pushen van we hebben er te weinig. We doen dat nu wel weer gewoon om de lui nog eens onder de aandacht te brengen. Maar via de sterformuliertjes, als ik dat zo mag zeggen, hebben we echt behoorlijk veel aanmeldingen binnengekregen. Meer over de zoektocht naar de nieuwe stadsprins ziet u zo meteen in onze achtergrondreportage. Want nu gaat het gebeuren! Iemand die eer te beurt viel is Maurice Olivers. Hij was in 2011 stadsprins. Ja, dat was een fantastische ervaring. Uniek om mee te maken, absoluut uniek om mee te maken. Geldt niet alleen voor mij, maar voor al mijn collega's stadsprinsen. Die spreken daarover als, wie ze dat in Maastricht zegt, een once in a lifetime experience. Nee, echt een geweldige ervaring. En nog tot op de dag van vandaag wordt er nog steeds erop aangesproken dat ze stadsprins is geweest. In de zoektocht naar een nieuwe prins hebben de Tempeliers het roer omgegooid. Het formulier dat mensen kunnen invullen om kandidaten voor te dragen is vereenvoudigd en door het plaatsen van dit formulier in Stadskrant De Ster hoopt de vereniging op veel aanmeldingen. Nou, we hadden niet te weinig kandidaten, maar we merkten van veel lui die zagen wat heb je een lastig formulier, wat is dat uitgebreid. We willen het eigenlijk gewoon lichtdrempeliger maken. Eigenlijk ook wie de stijl van de Tempeliers is geworden. Gaat opener, gaat transparanter. En we zagen, nou, publiceer nu eens dat formulier in De Ster. Dan kan iedereen lezen wie en wat gevraagd wordt. Nou, en dat heeft gewerkt, vinden we. Want vooral dat wat gevraagd wordt van een stadsprins is voor veel mensen onduidelijk. Daarom legt Banier het nog eens uit. Een echte Maastrichtenaar, een vastelavondsvierder. En die de vastelavond helemaal in zich gaat zitten. Die het verenigingsleven zit, als hobby ook heet, dat er bijvoorbeeld geren in de muziek, in de zaadharmonieken zit, vastelavond geren viert, zich groot kan presenteren, goed over de bühne kan praten. De Maastrichter geest met name in zich gaat zetten. Alle namen die bij de Tempeliers binnenkomen worden op een groslijst gezet. Nou, de groslijst wordt door de secretaris-generaal gemaakt. Die wordt in de plenaire vergadering van november door alle Tempeliers bekeken. Dan zien we muisjes stil en dan maken we achter iedere naam, iedere kandidaat, dus bevindingen, dus opmerkingen plaatsen. Waarom weer denken dat het de geschikste man zou zien. Nou, dan gaat de kanselijer dat verwerken en dan komt het chique moment dat de drijgestieren, dat zijn er 3, dat die gewoon uitzoeken uit alles wat geschreven is, wie ze dan gewoon benaderen. En dat gebeurt meestal zo zeg maar een 5-6 weken voor het uitroepen. Frans Buitendijk, zaliger, was een van degenen die de stadsprins uitkoos. En die stond bij mij aan de deur om 11 's avonds. Wordt op de route geklopt. Ik denk, wat gebeurt nu? Op de route geklopt. Mijn vrouw was niet thuis, die wou mijn dochter ophalen. Mijn zoon die was boven, dus ik deed de deur open. En er stond Frans Buitendijk voor de deur. Dus ik schrok een beetje, ik denk, op dit oor. Ik zeg, Frans, bist de weg kwijt? Nee, zegt dan, nee, bist alleen? Ik zeg, nee, mijn zoon die is boven. Oh, is dit een telefoonnummer? Kan ik dich morgen even bellen? En toen was hij weg. Mij achterlaten. Zo, wat gebeurt er dan nu? Nou ja, dan dacht ik nou over telefonisch contact gehad. En toen hebben we een afspraak gemaakt. En toen hebben ze me officieel gevraagd of ik stadsprins zou willen worden. Over dat prinschap bestaan bij veel mensen vooroordelen. Mossen getrouwd zien. Hoeft niet. Mossen eigen hoes hebben. Hoeft niet. Mossen van rieke kom afzien. Helemaal niet. Kost het veel cent. Och, dat ligt er gans aan de prins zelf. Maar veel zorgen ervoor, we leggen hem echt in de watten. Maar de prins zelf, dat wordt dik gezegd, hij moet rijk zijn, moet veel geld hebben. Dat is echt niet zo. Dat wordt heel veel voor hem geregeld. En natuurlijk heeft de prins veel lui over de vloer, die 4 weken lang. En de verzorgt zijn Tempeliersfamilie en zijn vrienden en zijn nabers en alles. Ja, en dat kost hem geld. Maar dat ligt er gewoon aan wie het zelf wilt invullen. Dus het is een
sprookje, zeg ik, dat ze van rijke komaf komen. Iedere jong in Maastricht moet in mijn ogen prins kunnen worden. Het kost toch wel geld. Ik bedoel, je wilt toezorgen als de lui en de gasten thuiskomen dat daar het natje en het droogje is, een glaasje bier, een glaasje wijn, een glaasje fris, gaat te eten, een eelsje niet te vergeten. Dus daar zorgen ze wel voor. Ja, dus het kost toch altijd wel geld, maar het heeft niks met duizenden euro's te maken of zo, helemaal niet. Dus de stadsprins hoeft niet rijk te zien? Nee, absoluut niet. En ik weet zeker, en dat is ook gezegd, en dat weet ik van mijn pa ook, hij zegt dat een prins in Maastricht, die hoeft niet rijk te zien. Stel dat er het niet kan betalen, dan gewoon veel zorgen dat dat allemaal wel geregeld wordt. Dus dat is denk ik een fantastisch uitgangspunt en daar is de drempel om stadsprins te worden ook hartstikke lieg. Heeft de VN u al benaderd over die prinses? Nee, en als de VN dat ging doen, dan zouden we meteen zeggen, houd u nu eens met de wezenlijke taken bezig in plaats van de zwarte pieten. En tot zover het nieuws en de achtergrondreportage van vandaag. Bedankt voor het kijken en graag weer tot morgen.